Bijna 600 kandidaten. Dit is onze keuze. In aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen 2026. De gasten van vandaag. Is Lieselot Ivens, 20, uit Sint-Jan Steen woon je, kom je vandaan? Ja, uit Sint-Jan Steen. Uit Sint-Jan Steen. En je staat op de lijst van de partij Bouwen van Onderop. Ja. Misschien nog een wat onbekende partij, want die is opgericht in... Ja, 5 november 2025, dus vorig jaar pas. Ja, en nou moet ik het even inleven, dan even in jouw schoenen staan. Want jij bent 20. Ja. Wanneer dacht jij, ik ga de politiek in? Nou ja, ik vind het altijd heel leuk om discussies te voeren thuis. En ja, mijn vader en ik zijn daar best een hard handje in. Mm-hmm. En mijn vader zei altijd, weet je wat jij moet doen? Je moet de politiek in. En ik dacht, ja, de politiek in, ja, doei, dat ga ik nooit doen. Dus op een gegeven moment, Tom Willaert, die zat al in de gemeenteraad in Hulst. Mm-hmm. En die kwam op een gegeven moment in de krant met, ik ga een nieuwe partij beginnen. Bouwen van Onderop, Ja. BVO. En mijn vader zei, hier, moet je eens kijken, die zoekt nog mensen, schrijf je zin of laat hem eens komen naar hier. En het is ook een goede vriend van mijn vader, van vroeger. Dus zodoende kwam die bij ons aan de keukentafel. Een heel gesprek gehad. En toch ben ik enthousiast gemaakt voor de politiek door Tom Willaert. Ja. Maar dan ben je ook best wel betrokken bij je omgeving, denk ik. Ja, zeker. Ja, ik woon nog thuis bij mijn ouders in Sint-Jan Steen. Ik heb daar ook bewust voor gekozen, omdat studeren voor mij in Breda was niet te betalen. Dus studerend in Vlissingen en heel veel vriendinnen ook nog in de buurt. Maar ook, ik zit ook in het onderwijs, want ik doe de PABO. Oh ja. Dus ja, derdejaars zit ik dan ook weer middenin. Dus ik zit echt midden in de samenleving. Dus dat vind ik ook juist wel fijn. Want dan weet ik ook wel alles wat er een beetje gebeurt in de gemeente Hulst. Zie je problemen in de toekomst? Met heel veel de ontgroening is dat, zeg maar, dat heel veel jeugd vertrekt? Ja, dat wel. Want binnen de gemeente Hulst zien we gewoon heel erge vergrijzing. Heel veel ouderen. En ook jongeren die niet terugkomen. Dus dat is ook heel jammer. Want je hebt hier niet veel. De huizen zijn hier of zijn er niet of zijn onbetaalbaar. Ja. Het openbaar vervoer is, sorry om te zeggen, gewoon shit. Dat is zo, nee, dat het mag is gewoon shit, worden, ja. Als ik, het is dat ik nu een auto heb, maar in het begin moest ik 2 uur reizen richting Vlissingen heen. En dan moest mijn dag nog maar beginnen op school tot 4:15 en dan weer 2 uur terug. Ben je dan ook dan onder jouw vrienden dan een soort campagne aan het voeren van nee, kom lekker terug? Ja. Ja, ik heb heel vaak ook gesprekken. Dan zitten we bij verjaardagen. En dan toch komt de vraag altijd van mij van... Goh, zie je dan nou echt zitten, blijven wonen in Brabant? Of ergens in de buurt? En dan zeggen ze altijd, ja, we weten het nog. Ik zeg, hier in Hulst, je kent iedereen. Het is altijd fijn wonen hier. En ook heel veel vrienden of vrienden die dan ook zeggen van... ik kom terug, ik vertrek terug naar Hulst. Maar ook heel veel die dan juist zeggen van... nee, we blijven daar eerst en we kunnen altijd nog kijken. Is dat jouw grootste speerpunt? Ja, wel een beetje. Ja, ik wil echt wel dat de jeugd terugkomt. Ja. Ja, en andere dingen waar jij denkt, daar ga ik mijn hart voor maken? Ja, het openbaar vervoer. Ja. Heb je een geheim? Met andere woorden, wat zijn je guilty pleasures? Oeh. Dat is altijd goed. Ik word dus echt heel blij van het verzamelen van een uitzet. En mensen zeggen echt, je draait door. Maar ik heb echt heel veel al uitgegeven voor een uitzet. Ja, en dan Blond Amsterdam, dat vind ik geweldig. Dat zijn al die mokken, en... Als er een actie is bij de Albert Heijn, dan ben ik altijd de eerste. Je trekt heel dat gat leeg. Ja. Ja, en echt, vriendinnen van mij zeggen, je bent gestoord. Ik zeg, hoezo gestoord? Ik zeg, alles wat ik nu heb, hoef ik later niet meer te kopen. Ze is een win-win. Maar heb je al enig idee wanneer je het huis uitgaat? Ja, ik zit nu natuurlijk in mijn 3e jaar van de PABO. Dus ik hoop in mijn 4e jaar volop te kunnen sparen, volop te werken. Daarna nadat ik klaar ben met de PABO ook volop te werken. En dan eigenlijk richting begin 20, midden 20 wel. Oh ja. En dan blijf je wel in Sint-Jan Steen? Ja, in Sint-Jan Steen of Hulst of omstreken, maar wel zo lang in de gemeente Hulst. Als het maar de gemeente Hulst is? Ja. Is muziek belangrijk voor jou? Ja, voor mij is het echt een soort uitleefpunt. Ook als ik in de sportschool sta, muziek aan. Of in de auto, ook de autorit richting hier. Dan staat de radio heel hard aan en dan zing ik volop mee. Ja, ik vind het ook heel leuk om mee te zingen. Dus muziek is voor mij echt wel heel belangrijk. En klinkt dat dan ook een beetje of is het goed dat het in de auto blijft? Nee, heel veel vrienden zeggen ook altijd van... Goh, waarom doe je daar niks mee met dat zingen? En mijn ouders zeggen het ook altijd. Maar ik ben gewoon, Het is nu al dan met de politiek dat ik uit mijn schaaltje ben gekropen. Maar voor de rest... dat kan nog. Ja, daarom. Het kan altijd nog. Dus bij het eerstvolgende partijbijeenkomst doe jij het openingsnummer? Ja, wie weet. Nou, jij hebt ervoor gekozen om op die lijst te gaan. Wetende dat een gemeenteraadslid deze tijd best wel wat shit over zich heen kan krijgen. Heb je daar van tevoren over nagedacht?
Nee, ik dacht, ik ga er gewoon lekker in. Ik ga erop staan. Weet je, alles wat mensen over mij zeggen is ook op dat moment gewoon een soort uitlaatklep voor hun. Van, bam, ik ga over haar een beetje vervelend praten. Maar alles wat ik lees, dat neem ik ook gewoon met een korreltje zout. En dat verdwijnt en ergens in mijn achterhoofd. En het komt niet meer terug. Onze generatie die kent social media goed. Ben jij dat gaan invoeren? Heb je gezegd, jongens, dit moeten we doen, want daar zit markt? Ja, ik heb... Zelf hebben we dan van Bouwen van Onderop een TikTok-account gemaakt. En ik probeer er altijd wel af en toe een video op te plaatsen met gewoon het lekker makkelijk uitgelegd. En ik heb er ook al een aantal video's op staan. Dus, en daar hoor ik heel veel positieve geluiden van. En bereik je dan ook jongeren die normaal zich niet in de politiek interesseren? Ja, ik heb het ook al van heel veel mensen gehoord die dan zeggen van... Goh, ja, ik zou eigenlijk niet stemmen 18 maart. En als ze dan die video kijken en dan toch er dus bijna gaan denken van... Goh, misschien moet ik toch wel eens iets gaan stemmen en eens goed gaan nadenken over wat en wie en alles. Ja. Het is nou aanstaande woensdag. Is het eigenlijk die day voor de lokale politiek? Zo heb ik het genoemd. Dat vond ik wel geinig. Hoe ziet nou jouw agenda eruit? De komende paar dagen tot aan die tijd. En daarna misschien zelfs. Stage. Dan moet ik nog naar Antwerpen. Want ik doe ook nog een minor wiskunde. Docent op het middelbaar. Tuurlijk, waarom ook niet? En dan 's avonds lekker eten met de partij. En dan de uitslag. En dan thuis. En dan is die uitslag er. En dan stel er komt een uitslag. In ieder geval dat jullie 2 zetels halen. Dus jij gaat in de raad. Dan komt dat er ook bij. Dan heb je en de pabo en je werk. En al wat er is sporten. Al wat er nog bij komt. Ja. Moet je ook nog eens in de raad. Ja. Dat kan. Ja. Oké. Ja, ik heb... heel veel mensen zeggen ook van... Goh, ga jij het niet druk hebben? Maar ja, mijn leven is al druk. Dus ja, nog 1 puntje erbij, weet je. Waarom niet? Ja, waarom ook niet? Nee, dat kan gewoon. Nou, tot zover. Bedankt in ieder geval voor je komst naar hier. Ja. En een goede reis terug. Een goede reis, alsof het zover is. Sint-Asteen. Lekker zingen in de auto. Ja. Veel plezier daarmee. Dan gaan wij naar Maroon 5, denk ik, hè?